Oeh, ik vind mezelf vandaag niet kan doen. Ik zei het. Ik moet hier maken grap en ik zei het. Vandaag is vandaag. Vandaag is vandaag. Vandaag is de dag wat ik mezelf kan zien en kan doen. Maar ik moet zien het. Wordt er geen en gezien. Ik is van fire. Jullie bestaan alleen hoe kom ik zo? Hoe kom ik zo zeggen? Vraag jij me daarachter. Hoe kom ik zo zeggen? Want goed klas meisjes had niet verloren. Dus ik mijn bord was opgeteld in het klan van jullie. Dan zit nog zo'n waf. En die waf is op jullie reis. En ik, tweede op jullie reis. En geloof me, ze kan in de school het gaan worden. Jullie gaat mij mis. Jullie gaat mij mis. Jullie gaan mij lelijk mis. Alle jullie zijn bijbelboekjes laten ze beginnen het. Je vraagt nog bladzijde hoeveel. Je weet maar soms nog weer een streek nog weer bladzijde 5. En bijbelboekjes is kwartaal 1 gegeven. Dat is al die kwartaal 2. Dat voor mij bij je. Met jiggles maar. Kom. Ik zei maar al uit die blij was een bijbelboek. Zeg je nog mijn boek toe. Je staat nog mijn boek toe. Je staat nog mijn boek wat is opgemaakt is. Kijk, kies erachter. Kies dat zo lekker of je hebt die boekje niet. Kijk, kom eens zeggen ja niet. Alexander, je weet maar zet die boekjes zo je werkt nog. Hij was maar zo'n kwartaal 1 niet. Ik moet nog eerst zullen wat die kwartaal 1 niet als het die. Zoals Alexander en die kant Mohim en Aisha en wat is die mensen naam? Ja, Niela. Klom. Ik moet nog boekjes gaan maken, guys. Laat ik voor jullie brengen. Maak vooral toch mooi. Breng van mij die blijen. Hoe ik boeken maak, dan heeft jullie geen blijen niet. Verduidelijk me gauw. Zet ze aan iPhone. Ik vraag me zo'n vraag. Hoe? Ik zie jullie. Dat is voor me op.